Ja, vrienden, ik heb net ook gekeken. Ja, naar Ajax. Hoho. Ja, Pep had het fout. Ik weet het, ja. En, maar ja, goed. En, maar Ajax is natuurlijk gewoon... Ja, je hoorde het vanaf de tribune al. Wij willen Ajax zien. Ja, die mensen in Amsterdam, ja, die herkennen Ajax ook niet meer. Want waar zijn de prachtige combinaties? En weet je, prachtig voetbal wat we allemaal gezien hebben. Maar ja, die spelers, die zijn er ook niet meer. Nee. Ze hebben gewoon een kwaliteit ingeleverd. Ja, ik bedoel, in Amsterdam moeten ze even wennen aan de nieuwe werkelijkheid. Ja, dat is het. En dan hebben ze ook nog eens een keer, vrienden, ja, let op, een mindere trainer. Dat is gewoon zo. Ja, Ten Hag is natuurlijk uiteindelijk een betere trainer dan Schreuder. Ja, want het ging ook vanaf de tribune weer. Schreuder rot op. Ja, ja, want die Amsterdammers, die kunnen het niet verdragen op dit moment. De spelers ook niet, dat kon je zien. Die werden vervelend, ja. En ja, maar ja. Dan ineens voelen ze dat het succes, ja, het glipt zo tussen de vingers door. Ja, ze hebben geen grip meer op. En nou, ja, en nu? En dan zie je in één keer, vrienden, ja, in Nederland, want dat voel je gewoon. Dat zie je ook aan de reacties. Overal kun je lezen en zien. En nu komt die aversie in Nederland tegen Ajax, zeg maar. Die toch onderhuidse haat tegen Ajax. Die komt nu naar boven. Ja, die komt. Ja, ja. Want iedereen moest natuurlijk de afgelopen jaren. Dat moesten ze. Ja, moesten ze allemaal hun mondje houden. Want ja, Ajax was natuurlijk veel beter. Ajax speelde het mooiste voetbal. Ajax was succesvol in de Champions League. En voor iedereen in Nederland was het dus een zaak om even niks over Ajax. Maar nu kunnen ze eindelijk. Ja, dit is dan zo'n moment. Ze voelen het. Gewoon, dit is een kantelpunt. Hier, nu kunnen ze eindelijk weer eens een keertje tekeer gaan over Ajax. En dat doen ze dan ook volop. En ze genieten dan van deze nederlaag. En ja, ja, ik persoonlijk niet, vrienden. Ja, ik bedoel, ja, ik zie het. Gewoon Ajax is gewoon minder. Punt. En die verliezen terecht. Klaar. Niks meer aan de hand. En ja, en ik zou zeggen, alleen tegen de vrienden in Amsterdam zou ik willen zeggen. Jongens, voorlopig even, kop op.